Hey, welkom bij de zesde aflevering ondertussen van de succesvolle netwerkmarketeers. Waar gaan we het vandaag mee hebben? Ja, inderdaad, gaan we er al direct over beginnen. Oké. We hebben het gisteren over doelstellingen gehad. Vandaag gaan we er ook een stukje verder. Maar we gaan het over een specifiek onderdeeltje daarvan hebben. En dat is doelstellingen met focus. Ja, juist, focus. Want als je doelstellingen wil bereiken, ja, dan moet je wel daarop focussen. En dat is wat moeilijk, dikwijls. Ik hoor wel eens iemand zeggen van, ik ga iets doen aan mijn conditie. En dan zie je die x aantal maanden later terug. En dan denk je van, ging je nu niks aan je conditie doen? En dan zijn die meestal ook gestopt. Of dan hebben ze daar de focus op verloren. En dan is het eigenlijk de bedoeling dat je niet zegt van, ik wil iets doen aan mijn conditie. Maar dat je bijvoorbeeld zegt, ik wil binnen x aantal tijd bijvoorbeeld meedoen aan de 10 miles. Of ik wil meedoen aan een marathon. Of een of andere sportinspanning. Waarbij dat je echt een doel hebt. Waarop dat je kunt focussen op een bepaalde termijn. Bepaalde limieten bereiken. En dus ik denk dat dat ook zo geldt voor de netwerkmarketing. Ja. Focus. Het is gemakkelijk gezegd, maar soms is het veel moeilijker te realiseren dan dat je denkt. Je kunt mee eens bezig zijn op een dag beslissen, ik ga met network marketing bezig zijn. Maar je weet eigenlijk niet goed. En dat is zoiets in ons, als we niet goed weten hoe dat we dat moeten gaan aanpakken, dan vluchten we. En dan zijn we met van alle andere zaken bezig, blijven ons dagelijkse activiteiten, onze job mee bezig. En we vergeten met onze network marketing bezig te zijn. Dat is zo een beetje een natuurlijke reactie van de mens. Daarom, daarom is het gewoon ook heel belangrijk om dat met mensen te delen. Die even de spiegel kunnen voorhouden. Iemand die u kan coachen, ja. Die u wijst op uw blinde vlekken. Ja, en dan heb je in netwerkmarketing altijd een coach. Want je hebt altijd een sponsor. Altijd iemand die je erover aanspreekt. Ja. Ja, ik denk dat het ook binnen netwerkmarketing heel belangrijk is. Dat je niet zegt van, ik wil geld verdienen met network marketing en ik ga ermee bezig zijn. Maar dat je echt bepaalt, hoeveel wil ik daarmee verdienen? En op welke termijn wil ik dat realiseren? Ik denk dat dat gewoon... En ik denk dat het daarom niet slecht zou zijn. En dat is dan eerder een huiswerkje, denk ik, dan een tip. Om eens gewoon op te schrijven. Eens gewoon op te lijsten, denk ik. Wat dat je op welk domein echt wil bereiken. Ik zal het even verduidelijken, Mark. Ja. Graag. Je stelt je de vraag van, ja, in wat voor huis wil ik wonen? Of welk appartement wil ik wonen? Wat gaat mij dat kosten? Hoeveel huur moet ik eraan betalen? Hoeveel moet ik betalen aan mijn lening? Is een keer afvragen van, ja, hoeveel wil ik aan eten besteden? En is het niet alleen het eten dat je nodig hebt om dagelijks verder te kunnen, maar ook met uw partner op restaurant gaan, vrienden uitnodigen, samen op restaurant gaan. Waar moeten we dan nog allemaal zo aan denken? Op reis gaan. Willen we elk jaar op reis gaan? Twee keren op reis gaan? Wat is het prijskaartje ervan? En dat zijn zo verschillende stapjes die je moet opschrijven van wat jij in je leven wilt gaan doen en wat het prijskaartje ervan is. En je hebt een stuk gezegd, Mark, van opschrijven. En dat is echt heel belangrijk. Want anders denk je van, dit is ongeveer een bedrag van 6.000 euro per maand. En morgen ben je dat vergeten. Nee, schrijf het eens een keer op. Leg dat papiertje in de buurt, dat je er elke dag mee geconfronteerd wordt. Ja. Dat je het niet vergeet. Ja. En kijk, bij elk doel dat je wilt bereiken in je leven, hè, je leven is nog wel eventjes, je hebt sowieso doelen die je op korte termijn wil verwezenlijken en je hebt sowieso doelen die je op lange termijn wil verwezenlijken. Maar ik denk dat als we daar nog aan moeten beginnen, dat dat net iets te lang gaat duren. Dus dat is iets voor de volgende afleveringen. Dus ik zal het eens ene keer zeggen. Als je onze tips, tricks en deze afleveringen heel graag wilt zien verder gaan, ga dan alsjeblieft hieronder, ik weet ondertussen ook nog altijd niet waar dat is, maar ga ons in ieder geval liken, ga jullie abonneren op ons kanaal, dan kunnen wij onze tips en tricks blijven delen en dan gaan we de komende afleveringen verder met de doelen, korte termijn en lange termijn. Met veel plezier en enthousiasme in werk. Het zal verdorie wel zijn, want wij zijn de succesvolle netwerkmarketeers. Tot morgen!